Vele dingen noemt de Bijbel, waardoor het hart van de mens gesloten is voor het evangelie van Gods genade. De Bijbel noemt de hoogmoed van de mens. Er is niets wat de mens zo vernedert dan het evangelie. Het evangelie zegt dat al onze gerechtigheden een wegwerpelijk kleed zijn. En dat we alleen zalig kunnen worden uit genade. En wat genade is, dat begrijpen wij niet. Wat genade is. En vooral Calvinistische mensen die begrijpen dikwijls genade niet. Dat is zo helemaal gratis. Zo helemaal boven en buiten verdiensten, genade. Zo moeten we zalig worden. En daar verzet ons hoogmoedig bestaan zich tegen.